Alleen in de kerk van de nou eens Deze middag. Niet zelfs, maar ja, nou, ik zou niet weten. Ik heb allemaal leuien. Nou, dat is helemaal schattig. Als Rob nou met die hond gaat lopen, dan dat doet bij Nicky. Nou, bij Nicky staat hij niet ook, Johan. Hoi, wat zeg je, Johan? Dat moet er iedereen gehad zijn. Daar gaat het om, hè? Dat hij een ring doet. Maar voorlopig heb je niks gezegd. Voorlopig ja, dat kan je. Want wat wil ze ook al? Deze is gewoon... Zitje. Voorlopig heb je niks te zeggen, want voorlopig wil je er niet mee.